Ik reis zo ver naar Zwitserland waar al die jodels blij. Daar leer ik om te jodel met mijn jodelee. Ik klim een hoge berg, ik op een zoele zomersdag. Want moet u daar een jongen nooit wat rustig op mij wacht. Ze leert mij om te jodel, jodelee, een mooie slanke vrouw. Zij leert mij om te jodelen, om te zoenen te ontdoen. Zij wijst mij hoe om op te maken, echte Zwitserse stijl. In een van die bergen waar ik nooit niet zal verrijden. Zij leert mij om